Goeiemorgen. Wat zoen je ervan vinden dat je mee finale staan zoen van het Songfestival? Leuk. Maar dan maak je wel echt op een heel groot podium jongen, midden in het centrum van Leeuwarden, van misschien wel 1000 mensen. Maar ik ga hier het juryrapport en die zei dus dat Kim in de finale staat. Is dat nou niet cool? Ja! Jongens en famkes, de Eveneis Dago zit in de finale! Oh! Capetia! Woe! Hyper de piep! Dan komen wij hier op school en dan sticht ze maar in de finale. Ja. Maar die klasse, hoe is dat? Superleuk. Ja. Is die met al stiekem of nog net? Nee, totaal net. Je bent er nergens van, dus dit is echt een hele grote verrassing. Ja. Eigen op zo'n jongens lied, wat een verloosje op de beat. Meen creatief en sportief.